organisatie van de Snap Challenge. Ontstaan in 2000 jongetje, mijn vriendengroep. Waar koe de beste snapmeidje? Nou, en het is nou uitrond tot een evenementje. Zeer wat de volk, hartstikke gezellig. We hebben hier 8 pan. De deelnemers weten net welke pan van hun is. Iedereen mij jureren en mij een jaloer is de winnaar bekend. En daar moet een goede snert nou op voldwan. Ja, maar het protoleef niet zitten. Leefde? Ja, echt. Want ik had eigenlijk, zou het niet met me altijd maken. Ja. Samen zie ik het echt. Het is gezellig hier, een leuk feestje. Zitten hier voor mij aan Cola Berenburg, ga ik het goed zeggen? Ja, klopt. Zonneman, hè? Het lekkerste. Ja. Hoe volste wie het al? Want er weer aardig wat blikjes zeker, hè? Nou, wel aardig wat. Ze nemen weer was vrouw Sonnema, dus dat zei toch genoeg. Hè? Jo, aardig snert hoor zeker, hè? Hoe al naar afgebouwd, nee, want bak kon een beetje gelijk zeggen, dat kan niet. Nee. Maar jou bent een jury? Ja. Daar moet een goede snert op voldwan. Nou, gewoon een dikte, de geur en de smaak is natuurlijk wel belangrijk, hè, wat de meeste geliefd. Dan weet ik gewoon niet dat time erin en oren die broek de race om het echt te krijgen. Dus dat is de geld verschillen. Nou ja, we zullen zien. Misschien wil ik dan aan het snert wie het neemt. Ja. Ja, je weet het net, hè? Een heel eer. Ja, een hele eer. Absoluut, ja. Goed, we gaan beginnen. De nummer 8 met pan nummer 2. Bijna 17.000 punten. Kalla! Ja, super. Dankjewel. Nu wordt het spannend, want er kan maar één winnaar zijn. Binnen nummer 1! 1.175